In haar fotostudio maakt Ilona foto's van oud FC Utrecht spelers. Waarom doet ze dat? Het kwam op mijn pad. Meer kan ik er niet over zeggen, denk ik. Ik ben dit jaar 25 jaar trouwe supporter van FC Utrecht. Ik denk dat dat ook mijn jubileumjaar is, hè? Mag ik wel zeggen. En fotograferen is mijn passie. Het is ook mijn werk geworden. En ik heb altijd al iets willen doen om dat te combineren. En toen zat ik in de studio met Café Galgenwaard. En daar waren Hans van Breukelen en Jan-Willem van Ede te gast. En opeens bedacht ik van, dat ga ik doen. Na de opnames ben ik eigenlijk vrijwel direct naar hun toe gelopen. En om te vragen of dat ze mee wilden werken aan dit project. En ze zeiden volmondig ja. En welke voetballers wil je nou echt op de foto hebben? Ja, eigenlijk alle iconen die onze club kent. Hè, denk aan Dick Advocaat, Willem van Hanegem, Jan-Willem van Ede, Hans van Breukelen, Michael Mols, die is ook al geweest, Stijntje Vreven, Jean-Paul de Jong, die kan ook niet ontbreken, Leo van Veen, Herman Verrips, die is natuurlijk ook vandaag geweest. Nou, dat is hartstikke leuk. Ik voel me eigenlijk geen icoon, maar oké. Ik heb heel veel jaartjes bij Zutphen gespeeld, 13 jaar. Maar meer dan 300 wedstrijden, competitiewedstrijden gespeeld. Ja, een beetje. Denk je ook dat het ook een stukje nostalgie is? Ja, dat is een nostalgie. Kijk, de oud-Utrechtenaren, die ken je wel. Die kennen mij ook. Die hebben mij zien voetballen. Maar de jongere generatie, die hebben mij nooit zien voetballen. Dus ze kunnen ook eigenlijk geen oordeel vellen over wat voor speler jij was. Alleen de oude generatie, die kunnen dat oordelen. En dan is het wel prettig te horen dat je toch wel van de oudere generatie dat toch wel hoort. Dat je toch wel leuk kon voetballen. En dat ze altijd graag naar het stadion kwamen toen wij de voetballen. Als jij nou zo'n voetballer op de gevoelige plaats zet, waar let je dan op? Op zijn ogen. De ogen maken een portret. De blik en de ogen. Maar de ogen is het blik. Dat is gewoon een blikvanger in de foto. Zie je tijdens dat fotograferen nu ook de speler weer terug die je vroeger op het veld zag? Ik had gisteren Harold Wapenaar en Jacob Milenga in de studio. En dan, dat zie ik wel soms terug. Dat is een beetje afhankelijk van hoe ze zich gedragen en hoe ze tegen je doen. Maar jawel, dat kan ik wel zien. Nou komt de foto in het boek. Wat voor tekst moet er dan onder komen te staan? Wat voor tekst moet er onder komen? Hij gaf alles voor de club. Dat is een heel leuk initiatief. En ik denk dat er dan toch wel een behoorlijk wat afname zal plaatsvinden. Ja, hoeveel in de loop der jaren mensen die ik dan de deur heb gehad van, met een foto van mij, of het die mag ondertekenen. En, ja. Dus de foto's, en die hebben ze graag met de handtekening. Nou, dan komen de kinderen of gewoon mensen die zeggen, oh joh, dat 20 jaar geleden, 30 jaar geleden kwam ik bij je aan de deur. Wat maakt het voor jou toch nou zo leuk om dit beroep uit te oefenen? Wat maakt het eigenlijk niet leuk? Ik heb twee grote liefdes samengevoegd nu. Dus dan ben ik toch een trots mens, dan ben ik toch dankbaar.